Engeltje Venray was maandagmiddag de opener van het carnavalseizoen. Voor Prins Rob voelde het na een lange zomer goed om weer op pad te mogen. Ja, wel lekker, weer vertrouwd. We mogen het pekje weer aan, we mogen de prinsenstijl weer op, we mogen het kiepje weer op, de ver weer op. Het voelt weer als van alles zo wil. En wat verwacht je ervan vanavond? Ja, gewoon gezelligheid, gewoon gezelligheid. Natuurlijk, het hoogtepunt hebben we gehad, dat was de vastelavond zelf. En dit is een hele mooie afsluiting van ons prachtig mooie jaar wat we hebben mogen hebben als trio van Roy. Dus zo langzaam afbouwen. Het gaat heel langzaam aan het denken aan het afbouwen, ja. En niet te veel buiken, hè? Nee, dat gaan we zeker niet doen. We gaan vooral genieten. En als we tranen zien, dan zien we tranen van geluk. Het evenement werd voor de tweede keer georganiseerd in de Schouwburg. Ja, wel de tweede keer. Een stuk spannend omdat het een maandag is. We hebben net als vorig jaar eigenlijk hetzelfde aantal kaarten verkocht, 650 kaarten. Dus ja, we zijn erg tevreden voor dit jaar. Lekker dat het doorgezet is. Het was ook spannend, zeg maar op een maandag door de week. In dezelfde plek weer het podium hebben we omgebouwd, het podium van de zaal. En dat hebben we nu ook weer gedaan. En ja, we keuren aan artiesten vanavond staan. Van Hoorndervel, La Bamba, Bjorn en Mieke komen zo. De Prins komt net binnen. Dus het wordt een leuke avond. Je ziet ook nou dat het echt begint te lopen. Vanmiddag was het echt wat rustiger. Veel mensen hadden toch kaarten gekocht voor de avond. Die nog het werk komen. En dat is nou allemaal binnen aan het komen. Ook het volgend jaar wil de organisatie Engeltje Venray weer op de agenda zetten. Nee, dat blijven we zeker zo doen. We doen de samenwerking met twee Venrayse horecabedrijven. Het Moment, Giel van Driel en Gijs van Goesting. Dus dat willen we zeker volgend jaar voortzetten. En vooral de samenwerking met Venrayse horecabedrijven vinden we heel erg belangrijk op dit soort momenten.